Het lijkt erop dat de dieven toch deze advertentie naar de garage in Frensje lokt binnen. Daar is actieweekend en het is daarom volle drokker in de showroom als gewoon wij. Zo kan het gebeuren dat een jongeman bij een verkeper een rijbewijs inruilt voor een proefrit met een auto van goed €15.000. Maar dat na een skofke het parkeerplak dat de auto stiet leegbloot, roept er onrie en meldt hem bij zijn baas. Nou ja, hij wie eigenlijk lekker wit aan de morgen. En hij zegt, Johan, ik denk dat we een probleem hebben. Ik zei, wat probleem hebben we? Hij zegt, ik heb hier een rijbewijs en daar staat een mevrouw van een hier of 50 uur Alkmaar op. En hij zei, die weer net mooi. Nou, ik zei, dan kist op bij deze, kist de politie wel bellen. Want ik zei, ik heb de heren krijgt pensioen, ik vertrouw het net. Aan de hand van het inleveren rijbewijs dat stellen bleek te wijzen, eindigt een ziektocht naar de dieven in Dier in Alkmaar. Daar riet het duo. Ze wilden achtervolgen, maar naaien uit. En lieten de lege auto achter. Even later kan toch een 22-jarige vertochte man aanhouden worden. Tuinstra docht snijn onjefte hier op het bureau in Haas. Hij zit hier een paar uur lang en wil graag een confrontatie met de vertochte en hem als dier erom wijzen. Maar dat kan nevens het protocol van de politie net. Tuinstra maakt een paar dagen wachten voordat er een zogenaamd criminelen smoelenboek geestald is. En die langtredderige procedure, die vernuwert de garagehouder. Ja, dat gaat er bij mij net in. Ik ben naar het politiebureau gekomen. Ik denk, nou, ik zal hem zetten en ik kan hem aanwijzen en dat is het. Alleen, ja, zo werkt het net. Ik maak straks skiers uit een boek. Nou ja, je bent alweer een hele hoop mensen bij je voorbij komen en we zijn een paar dagen verder. Voor hetzelfde, dan herken ik hem net. En dan zit die beste jongen, die zit waar ze weer rond jong zitten. Van de politie had de garagehouder nog wel tips gekregen om het gezicht van de auto die heeft te onthouden. Alleen bij de fotoconfrontatie is het bewijs in dit geval wettig. Alle opspoor had zijn Frensje wel wekker scoren. Want de controle op proefritjes hier achteraan van zelfs wel een stuk scherper kind. Nou ja, uiteindelijk zal ik dit verspreiden in mijn orenbedrijven. Van jongens, let goed op. Alleen dit kan gebeuren.